en welkom bij deze extra lange uitsturing van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En onze gast is Peerske man, die is Arno Brok, commissaris van de Koning in Friesland. En commissaris is hij op joert precies een Ier en een man. Een dik Ier is er nou uws commissaris van de Koning, Arno Brok. Zijn komst naar Friesland lieke zuiver wat op de veromkeer van de verlenne zoon. En de verwachtingen zijn dan ook hoog gespannen. Hoe wie het eerst hier? Wat voelt daar? En wat voelt aan? Welkom Arno Brok in het Politbureau. Je wil het op Friesland hè? Net echt hoe je zelfs, hè? Waarom net? Nou, dat is net zo nieuwsgierig, denk ik. Ja. Nee, waarom net? Meestal wil graag weten hoe het jou bevalt hier en hoe het jou als persoon zit. Je mag alles vragen. Ja. Maar het is altijd, dat zit wat in het karakterstructuur. Het is altijd wat minder leuk om over die zelfs te praten. Ja. Hij heeft moeite mee in dat opzicht. Nou, wat dat onbelangrijk toch wel een beetje scrutiny, hè? Had mijn zuske ook. Maar het bevalt je hier wel? Ja, waarom in Friesland ik te wijnen? Ja, in Balk heerlijk. is het, hè? Ja, heerlijk. Ik weet nog tijdelijk in Balk. Ik ben op zoek naar een capehoes, maar dat komt wel. Het verdocht met poerbest in Balk. Mooie hoeken van Friesland. Nou, maar de mooiteit al heel een dal. Het is echt een noffelijk dorp, maar noffelijke mensen. Dus wat dat onbelangrijk voldocht het goed. Word je wat dichter bij jou het wijnen? Want je moet natuurlijk wel elke dag op een del. Ja, nou ja, alle dagen 48 minuten in de auto zo ongeveer. Dat is net een hele dalje van het. Hè. En het leer zoek ik gewoon een keer mooi de fiets naar het werk daar wollen. Ja. Dus ik hoop je dat het in Ljouwert of in de buurt van Ljouwert. Ik ga ook soms hier te geweldig gewoon in Snits. Snits is echt een mooie stad. Ja, zo ik zou maar kennen. Maar Je kan overal wattel zitten. Daar komt het wel, als het maar Friesland is. Als het maar Friesland. Ja. En dat Matek, hè? Een commissaris Matek in de provincie ben je. Het mooie ook op de eiland, maar dat is wat onpraktisch. Dus ik denk dat het wel een beetje dicht bij Ljouwert was zelf. Of Ljouwert zelfs. Dat Ja, in Ljouwert gebeurt het. Het is wel heel druk in Ljouwert, hè? Misschien. Het is aardig drok in Ljouwert. Ja. Eventjes over het eerste Ier. Die hebben altijd zou besjoggen, het eerste Ier net heel bot manifesteert. Je bent net heel duidelijk onwijzig geweest. Je hebt wel een heel soort dingen, maar een beetje in de leiden. Ja, klopt. Ben je dat bewust? Ja, absoluut. Hak ik zo in. Begin bij mijn installatiespits. Een kwart filmpje. Wie ik nog wat grauwer, zeg ik. 8 kilo grauwer. Het valt dus oud in Friesland. Ja, nee, wat had onbelangrijk wel. Ja. Nee, ik kan bewust zijn. Ik ga een verliezen in Friesland. Hè, als rietslid, als wethouder, als burgemeester. En ik waarschuwen van... het is wel een orenfunctie. In een oortier trek ik van mijn libben. En ik zal ik rustig uit aanzetten, omdat mensen dan altijd in het begin het beeld hebben van de oud-burgemeester of de oud-wethouder. Maar je bent nog zo niet voor het. Ja, zo'n hier is een relatief begrip, ook in Friesland, benamen ook in Friesland. Meestal komt Harry alles jaren. Maar dat is echt mooi, dat is echt goed, het is helemaal net slim. Maar het had heel veel verzwargen dat je zijn voor het eerste hier ook een beetje in de leid, een beetje op achtergrond opereren. Ja, maar de functie is echt zo. Het best commissaris in Friesland. Hast een college met 5 deputairen. Ik vind het wichtig om eerst te investeren in het team van de deputairen. Het is echt een hele leuke groep met relatief jonge mensen. Daar matiert in zitten. Maar ik ga de kar maken om een soort te investeren in de mensen. Us mensen op het provinciehuis. Ik kan me voorstellen dat je het eerste hier doggen, maar dat het tweede hier, je bent wel het boegbeeld van het college van deputaire steden. En dat je dan toch meer naar boeten treden wordt. Ik ben voorzitter van het college, maar ik zit ook in de leeftijdsfase dat ik net per vast. Ben je nog geen 50, Brok? Ja, Jong maar kerel. ik ben een beetje een klassiek mens, wat dat onbelangrijk. Ik heb een klassieke ambtsopvatting van het ambt. Ik al als burgemeester in Dordrecht, moet ik eerlijk zeggen. Ik ben voorzitter van de regio van zo'n gemeente, 300.000 inwoners. En dat is echt die taak dan om mensen bij elkaar te brengen, ideeën bij elkaar te brengen. Het gaat net om de persoon van de burgemeester of van de commissaris van de Koning. Hij moet binnenmiddel wijzen. En ik heb bewust elkaar maken om het eerste hier wat tuiken te doen naar Boetenta. Ik had een soort die het investeert in een soort werkbezitters. Volle werkbezitters had ik niet in. En ik een soort maar de mensen praat in uw organisatie. Die mensen hadden er echt verlet van om met hun nieuwe commissaris te praten. Dat is echt aardig voor mij om in de kunde te komen met mijn eigen mensen. Ik had een soort investeerd. Maar dat is nou zo haast, hè? Dat je in de kunde kan binnen. Hoe nou verder dan?
Tweede en verder hier. In het tweede jaar is het jaar van culturele haardstad. Wat we dienen hebben is maar een soort mensen en instellingen, ook uit Brussel, Den Haag en overal waar, om die naar Friesland te helpen. Wij moeten nou in dit jaar investeren in uw infrastructuur. We binnen in Friesland altijd wat bescheiden. We doen het zelfs, we binnen zo nou en dan wat in Den Haag en zo nou en dan wat in Brussel. Maar wij hadden bewust nou de karmak om die mensen deze kant uit te helpen. Want maar die mensen en maar die instanties en maar die departementen en instituten, moeten wij echt de komende jaren investeren van Friesland. Dus dit jaar is het jaar van culturele haardstad. En dan is het al 2019 en dan komt er een nieuw college. En dat is echt een mooi moment voor een commissaris en de voorzitter om dan weer echt met de steden een nieuw soort van dynamiek in te kleuren. Dat is hier. Nou, hoe de culturele haast dit hier komen we eigenlijk nog te praten in deze extra lange aflevering van het Politbureau. Nog even over je persoonlijke drijfveren, want je woonde dus op een gegeven moment commissaris worden. De stap van het lokale bestuur naar het regionale bestuur, het provinciale bestuur. Waarom woon je dat eigenlijk zo graag? Het wichtigste voor mij wie ik wil waarom naar Friesland aan. Dat hier ik burgemeester wezen kan. Nou, dat is dan minder logisch. Maar ik wil de laatste die het in Dordrecht en de Drechtsteden, Dordrecht, de oudste stad van Holland, het laatste oorlier, ik heel tijd meer mooi de regio de Drechtsteden. Die rol ook om mensen die zo'n gemeente bij elkaar te brengen, dat regionaal beleid uit te stippelen. Dat vond ik heel iets leuker worden. Ja, maar waarom wie Friesland zo belangrijk voor Arno Brok? Dat had mij de meeste krijgen. Ik wie 20, toen kwam ik in Friesland. Dat wie van mezelf net de leukste periode, zeg maar. De laatste jaren in Leerdam, in Zuid-Holland. Dus het wie echt van mij persoonlijk een kardinaal moment. En vanaf de eerste dag weer daar een match. Dat leidt dan om mensen, om oren dingen. Oh, de taal? Ja, want je bent Fries eigenlijk nou, hè? Dat hoop ik net. Je bent Fries als de gemiddelde Fries, dat weet ik net. Zeker qua taal en de broek van de taal. Dat weet ik net. Ik maak misschien daarin wijzen, maar wij vinden het wel. Daar binnen jouw woorden. Het is een match west in het begin. En het was voor mij echt heel dreig om voor te gaan in een snits. Dat was persoonlijk een dreig moment. Maar het was beter gewoon. Die gemeente die hier geen toekomst meer tussen schrappers. En wie een nieuwe gemeente. Ik vind dan er moet een nieuwe burgemeester komen. Dat is altijd mijn stellingname west. Ik bij die werkindeling in Zuidwest-Friesland. En toen is de kamer om rond te gaan naar de Hoekenwerk, Hik en Tuin bin. Mooie Herenhoorn, geweldige Herenhoorn, dicht bij ons hart de mem, weer echt mooi. Maar dan is er een mogelijkheid om waarom te komen en waarom naar Friesland, nog voor mijn 50ste, dat we de grote uitdaging. Ik woon in Fries praten. Maar in Dordrecht hier ik 5, 6 mensen waar ik altijd Fries mag praten. Ja, je zit de rest ook, hè? Ja, nou, ik verschaat mensen in de organisatie, maar ik in de gemeenschap zelfs mensen die verveen binnen hier 50. Je ziet je dan toch op eigenlijk? Die komen altijd naar die taal. Ik kwam naar Beeske thuis, 60 jaar trouwd. En dan weer altijd wat informatie. En die weer dan Hik en Tuin in met Slavieren. Dan, wij praten Fries. En dan, zo begint dat dan. Hè. Goed, wij zullen praten over de economie in Friesland. En dat doen we naar dit filmpje. Economisch mij het dan goed gaan met ons land. In Friesland valt het nog altijd net aan. De economische groei bloot achter bij de landelijke. En hetzelfde kan zijn worden van de werkgelegenheid. Wordt er wel voldwaande lobbyt in Brussel en Den Haag. Ja, het gaat beter met de economie. En toch rint Friesland nog achter uit vergelijking met andere patten van Nederland. Ja. Hoe kan dat? Dat had maar verschillende zaken te krijgen. Had maar het verliezen te krijgen. Maar we zitten van de provincies in Duitsland om plaknjochen. Nou, dat is net goed genoeg. Wij moeten naar de linkerkant van het richtje, zeg maar. Dat maakt beter. Ik willen wij de jongere generatie, ons baan en bansbaan toekomst bieden, moeten wij investeren in die economie, in de vitaliteit van de economie, in het onderwijs, de kwaliteit van het onderwijs, het hoger onderwijs. Want oors is te min toekomst. Maar dat in algemeenheden. Je moet investeren in de kwaliteit, investeren in de economie. Er moet keuzes maken worden, lijkt het mij. Ja, maar die binnen echt wel makken in Friesland de laatste tijd. Maar het kenmerkend voor Friesland, als je zorgt naar de keuzes die op sociaal-economisch gebied maken worden, is dat de keuzes eigenlijk te algemeen binnen. Er wordt eigenlijk nergens verkeerd, maar er wordt overal verkeerd.
Dat weet ik net. Ik denk in het verleden, het is wel te verklaren, waarom het zo groen is. Het rint nou aardig, maar net goed genoeg. Dat is stelling 1, dat is wie. En ik denk dat wij benammen ook investeren matten in de toekomst in die sectoren waar we het goed in doggen. Want de grootste groei van de economie komt ook vanuit de bestaande midden- en lidsbedrijf. En wij zijn heel sterk in het midden- en lidsbedrijf. We zijn heel sterk in de landbouw. We zijn heel sterk in het toerisme. Daar groeien we ook beter als de landelijke gemiddelde. Dus dat is goed. Dus we moeten net alleen maar denken, we helpen naar je bedrijven of instellingen naar Friesland. We moeten ook de bedrijven die we hebben faciliteren naar de toekomst. Dan komt er ook groei. Wat ook wichtig is, en toen ik in 88 in Friesland kwam te wonen, hier wel een hegere squallen, maar geen universitair onderwijs begeleid. We moeten ook bezieken het onderwijs op een hoog niveau te houden of te krijgen. Dus is het niet al beter als een periode? Nee, maar absoluut. Ja. Absoluut. Als ik zocht naar 88, wie ik 20, ik word dit hier 50. Hier is de 2 landelijk unieke opleidingen in Ljouwert. Hier is de maar 2 oorsteden, de hege hotelskwallen. En hier is de Thorbecke Academie. En van de Thorbecke Academie ongeveer 50% kwam uit Holland of oordelen van Zoals Arno Brok zelf. Maar dat is dan een voorbeeld van dichtbij. Hè? Als ik nou zag waar wij een hoger onderwijs hebben, de oude faculteit, de university campus, maar ook instellingen als Wetsers, waar toch de honderden extra banen bijkomen. Het Wettencampus, waar toch de 50 bedrijven bijkomen binnen. De economische dynamiek ook rondom het onderwijs, het hoger onderwijs, is zo volle beter. En dat betekent ook dat er begelijks 34 landen mensen in Ljouwert hebben om daar te studeren en een economische toekomst in te kleuren. Dat is misschien een succes. Nee, maar nou, dat is een groot succes. Ja. En daarmee kunnen we ook op Europese schaal verschil maken naar de toekomst. Toch met de lobby, zat hij er dan eerst naar Den Haag of Brussel. Je moet steeds in de regio aan. Net alleen op de bestaande bureau hier. Moet ik naar je werkgelegenheid komen. Ja. Er wordt wel zijn, ik in het vorige college, maar ik het Joodijske college, wat jou dan vastzit van binnen. De lobbycapaciteiten bent te min. Wat is jou dan? De ambitie van de Friese bestuurders, als het gaat om lobby, die is wat zo nou en dan wat te schruten. Wij praten er in het college over. Wij moeten gewoon permanent in Den Haag en in Brussel zitten. Wij moeten met elkaar meer in Den Haag en in Brussel zitten. Ik ben begonnen met de burgemeester van Haatstad. Wij binnen Haatstad en Friesland binnen toch loekers van grote dingen. Ook op de landelijke tafels. Maar jou en Kronen binnen dan een tandem, maar dat gaat om het lobbyen in Den Haag en in Brussel? We binnen begonnen met gewoon periodiek bij elkaar te zitten. Ja. Voor het eerst. Dat is beter als met Kronen en Jorritsma of Vagongen, want die hier net zo goede verstandhouding. Wij komen 1 keer in de zoveel weken bij elkaar om met elkaar te praten over wichtige lobbydossiers die van belang binnen voor Friesland. En de heer Kronen is voorzitter van de grote 41 gemeenten in Friesland. Zit ook om wichtige tafels en we praten de dossiers. Er binnen ook een paar deputair die een soort in Den Haag zit en in Brussel zit en die ook weten dat het voor u van belang is. De groei moet van de bedrijven zelfs komen. Maar dus is het dat nou wel. En dat is misschien wel zo. Maar die lobby, die moet ik zeg bij wijze van, ik werk je zelf in Brussel. Als we dan bijvoorbeeld die sloezen hebben, de Oosterdijk, die moet breder. Dat is goed voor de werkgelegenheid. Kan bredere skippen terug. Toch is Europa al voor de tweede keer die het zijn het van die lobby die hem doggen, dat resulteert net uit subsidies. Je moet opnieuw een treden omvraging. Dat klopt, en alle goede dingen in treien, dus we dan maar. Ja, dus maar eigenlijk is dat wel een zwakte. Het is net wat je willen natuurlijk. Nee, het mooiste is zo wijs als alles in de eerste keer slag. Ja. En waarom slaagt het net de eerste keer? Nou, dat had maar verskate reden. Wat is de belangrijkste reden? Europese haartransporta's en dat soort zaken. Nou, de wichtigste reden, als we het houden, de sloers en de afsluiting, dat had te krijgen maar de systematiek van beoordeling. Hè. Dat is heel ambtelijk en bureaucratisch. Nee, maar dat betekent eigenlijk dat Friesland in die zin net bovenaan de prioriteitenlijst. Nee, maar laten we eerlijk wezen. In Friesland is in Zuid-Holland ben je treinen heel miljoen mensen. Dus het feit dat we net zo heeg zijn, begrijp je eigenlijk? Nee. Ik lees even uit hoe het maar de economische dynamiek in Friesland zit. Ja, ik snap wel dat Zuid-Holland dat er meer economische dynamiek is. En dat is dus, het gevolg daarvan is dat Friesland om een voorbeeld zit. 25% van de bruto nationaal product wordt verdiend in Zuid-Holland. Ja. Bij u is dat treinen heel procent. Dus wij zitten in een orenpositie. Wij matten dus bovenal
altijd faciliterend wezen willen aan ons midden- en lidsbedrijf, wat een sterk midden- en lidsbedrijf is, van de initiatieven die wij hier hebben en de innovatiekracht van die bedrijven die we hebben. Daar moeten we altijd mooi uit aanzetten. Wij moeten faciliterend wezen als oorhiet, als gemeenten, maar ook als provincie, om die bedrijven en die initiatieven verder te brengen. Dat jouw budget rond die aan vergunningen en vanzelfs, dat loopt heel breed. Ja. En dat is net alleen voor de provincie, maar ook voor de gemeente zijn. Als ik dan zorg wat de activiteiten binnen van uw bestuur en van de meerschappelijkheid van het IPB-bestuur, dan ben ik echt heel erg positief. Van de andere kant denk ik, we moeten toch nog meer naar die instelling staan om de Friese zaak te bepleiten. Want ik, tweede Kamerlid van het CDA, Harry van der Molen, bijvoorbeeld, we komen er heel moeilijk doorheen als Frieske, als noordelijke Kamerleden. Ja. En er is nou een subsidiefonds van 900 miljoen voor regionale kniepenpunten. Er is zo'n 100 alweer van verzaaien aan projecten buiten Friesland. Ja. En het is maar de vraag, krijgt Friesland er überhaupt geld voor? Ja, is het een Ronensteert kabinet wat Friesland echt net zitten? Zit? Nee, dat wil ik net zeggen. Als ik nou heel eerlijk ben en ik zocht naar dit kabinet, een gruttal ministers en staatssecretaris hebben verliezen in het lokaal of het regionaal IPB-bestuur. Het is volle meer is er dus beeld bij de regio. Verliezen Wiekewiek bij de staatssecretaris van Inlandse Zaken. Die komt uit Noord-Limburg. Die had een duidelijk profiel van ik wil ek van de regio wezen. Maar ook ministers en staatssecretarissen van de ChristenUnie en Orenpartijen die hebben volle meer beeld bij de regio. Wij moeten leeuwen in uw eigen argumentatie. Wij moeten leeuwen in uw eigen kracht. Wij moeten echt de karmaatje als bestuurders in Friesland om meer elkaar te werken en meer te investeren om die wichtige tafels daar te zitten. Ja, dat is een lange termijn investering. Dat kist net van de ien op de oren dag echt realiseren. Maar dat bewustwezen, ook in de geerwerking tussen uw haatstaat en tussen de provincie, die is er. Jo, ik ben zelfs van de VVD. Je zit altijd commissaris, is geen politieke functie, maar je zit er wel baat bij dat je die VVD is natuurlijk wel vrienden kennen in Den Haag. Ik ben en ze kennen jou, ik natuurlijk. Ik ben van Eltsenien. Maar in Den Haag net ik ben VVD'er. Maar een commissaris of een burgemeester moet met mensen van alle politieke partijen praten kennen en bij Eltsenien binnenkomen kennen. Net alleen nog bij de mensen van die eigen partij. Ja, jou dat net een voordeel? Dat liep het mij toch wel? Het is op dit stuit wel, laten we eerlijk wezen. VVD is de grootste partij van Nederland. Dat is een relatief begrip, maar krap zitten. Hè? Maar het is weer, als die partij in het Rijksregeer zit, op wichtige plakken zit, dan komt makkelijk via die partij op wichtige plakken binnen. Dat is weer. Maar de Maasdoorsum investeren erin. De relaties echt met orenpartijen. Want daar had Friesland verlet van. Want er komt echt weer een moment dat mijn partij net in de coalitie zit. Ja. En dan mag die baan echt in kleur. De Arjen van Rutte komt een keer in zicht natuurlijk. Nou, daar gaan we even al zien. Daar praten we net over. Daar praten we net over. Want we praten over Friesland. En misschien wel meer in het bijzonder over het culturele haat zitten hier. Want het is 2018. Dan zitten we op het stuit op een kwart van het culturele haatster hier. De grote evenementen moeten vanzelfs nog komen, al wie de opening in januari zal een mooi verbroken. Mooi al ik jaar vanzelfs. Maar hoe liek het de tak om hier? Hebben we dan een legacy of zitten we met een grote kater? Nou, vooral Fontijn, dat hebben we sowieso. De grote vraag is het, hè? Wat heeft het u zo'n nota bracht, dat die 2018 een culturele haatsteed? Behalve die Fontijn. Ja, het is hartstikke goed begonnen, laten we eerlijk wezen. Een paar maanden wat vorige jaar nog, wie er een soort sepsis, hoe het evenement zelfs. Ja. Wie er echt nog wat problemen. Het is alleen een kalkensement komen en... Nee, nou even... financieel ben er wel eens wat zaakjes geweest. Ja, maar Sjoch, ik ben voorzitter van Dutch Culture. Die scoort je al die culturele haatsterren in Europa en die faciliteren dat ook. En overal in alle landen de laatste 15 jaar is altijd een soort van dynamiek. En neem van mij aan, het is bij u echt in balans. Als ik het al vergelijk met Malta... De orenknibbels is maar waar op dit staat culturele haatstaat is. Er binnen volle meer problemen en ook in orensterren van de laatste jaren. Wij dachten het heel behoorlijk, heel aardig om het in het Geef Frieske te zeggen. Tjeerd van Bekken, mooi zien, clubmensen, dacht dat ook zo aardig. En de start, wie geweldig. De voorstellings rennen goed. Mensen worden enthousiast. Alles is volboekt. Dat is echt positief. Nou ja, dat is wel mooi nou, want je hebt hier een risicofonds van altijd net volboekt. Nou, en dat wordt haast nog net beroemd. Er binnen grote producties binnen uitverkocht. Nou, wordt het mooi tijd. Er komen oren initiatieven. Nou rent het pas echt. In kwarten komt de minister van Cultuur die Fontijnen iepen je. Dan komt het echt los. Dus het wordt een
prachtig hier. Is het net, want dat is natuurlijk wel een beetje de angst. Hè, wie zijn van wie vorig jaar toch wel wat sceptisch, hoe het wel wat worden. Ja. Dat zijn weer Fries natuurlijk en die auto's al helemaal. Misschien wordt het wel wat. Het Ieblingsfeest weer inderdaad leuk. Aan de andere kant, maar ik constateer dat bijvoorbeeld de takkomsprijzen voor de goede voorstellingen, net de Iepenbierenvoorstellingen, maar de voorstellingen die in locaties houden worden, behoorlijk duur. Ja, maar daarom is het zo wichtig. Is het net een elitair feest? Nee, dat is het net. Dat is het absoluut net. Dat past echt net bij Friesland. De eerste meesten kennen, dat betaal je natuurlijk. Met 80 euro voor een voorstelling. De binnenvaststelling van 80 euro, maar er binnen echt een soort dingen die toegankelijk binnen Elsen kinderen heen. Als ik nou zorg, een van de grote producties is Onder de Tour. Dat is begonnen met Marijke Mooi. Sangrut succes. Maar het mooie van Onder de Tour, binnen al die liedskalige producties in uw provincie. We hadden dat echt vanuit het Prins Bernhard Cultuurfonds en ook landelijk van het Prins Bernhard Cultuurfonds, maar een soort hield stiepen. En dat binnen de evenementen in de Dwarpen zelfs, vanuit de Meerskip zelfs. Eigenlijk vind je die mooier als die hele grote vaststelling? Ja? Nou, dat zou net eerlijk wezen. Want Marijke Mooi, moet ik eerlijk zeggen, had ik piekenvel van kregen. En dat wie zo mooi. Ik ben er 2 keer geweest, een prachtige productie. En Elsen wie ik gewoon enthousiast door. Maar die liedjes komen echt van onderop, bedoel ik. Ja, dat vind ik mooi. In Salietsdwarp werden de Meerskip zelfs kleurjout om het evenement dicht bij de mensen. Dat binnen dragers van het culturele evenement. En uw provincie van Olve Sterren en meer dan 400 dwarpen, daar met die kracht vanuit die dwarpen zelfs bij komen. En waarom? Omdat de cultuur en de culturele infrastructuur in uw provincie wordt ook droegen vanuit die Lietse Meerskippen. Ja. En daarom is die cultuur extra wortelen in Friesland. En naar de toekomst is dus verlet van die infrastructuur. Want 2018 is aansens voorbij. Ja, de legacy dus weer. Maar dan hoop ik vanzelfs dat er een nieuwe verbinding gecreëerd is tussen mensen in de dwarpen, maar mensen die op het merk van de landbouw, de ecologie, de toekomst van Friesland dingen dwaan willen. En een nijsoks van dynamiek creëren. Ja. Als ik nou zorg naar evenementen in het verliezen die dan aardig wie van Friesland, lijkt als een halve sterrentocht. Maar ik lijkt als Simmet 2000. Dat binnen alle evenementen was, waar jarenlang nog daarna een rendement bij wie. Ja. En zo wil je het direct mooi. Vanzelfs willen we dat graag. De cultuur in Friesland gaat goed. Joost is dat ik maar zo willen worden. Ja. De rest van Nederland, Europa, komt die ook naar Friesland aan? Want dat is wel iets wat je wil. Maar is dat ik zo? De feest is niet op, hè? Ja, nou, wij binnen, dat zeggen we altijd, wij binnen een van de 12 provincies van Friesland, maar wij binnen ook een van die 60 regio's van die Friesland in West-Europa. Mooi Wales, mooi, nou neem het alle maar op. Maar al die gebieden waar taalpluriformiteit is in Europa. In dat verbinden, Sietske Poepjes is direct druk mooi bij de NLPD, om daar voorzitter van te wezen, om die verbinding te maken. Die mensen komen ook naar u staan, die verbinden haar met uw culturele infrastructuur. En dat is weer dwars om naar de toekomst staan, maar de Friese Academie, maar de AVOC, maar het resort. Neem het alleen maar op. Daar komt een levendig cultureel klimaat, maar een nieuwe dynamiek naar de toekomst staan. Bij de opening van Culturele Haatstad, wie het net alleen nog maar een feest van Lieu van Kwiezekwansje, het wie ook een momentum om een mensen uit de Faroe-eiland, van Wales, vanuit Ierland, die Gaelic praten, die mensen vanuit Baskeland, om over taalzaken te praten. Nou, die infrastructuur, die willen wij graag vasthouden naar de toekomst. Cultuur intrinsiek, omdat dat van belang is, maar ook voor de economie en de toerisme. En toerisme is zo'n voorbeeld van een sector waar we goede dagen, volle beter dag als de orenparten van Nederland, waar ik groei in zit. Neem de eilanden, het water, en daar zorg ik dan ook naar de toekomst een soort rendement in. Als het dan al zo goed gaat en je hoopt dat het zo goed gaat, dan maak je ik wel heel raar naar die blokjes poortje. Dan maken we toch even nog het gedonder maar het heel te kwaad. Boei, gemeente, je als provincies hoe dan wel of net nog heel erbij van maken. Hoe hij ook daar nation? Nou, ik vind die blokjes sporten, dat die hoeken van Ljouwert in uw Haatstad waarom is onder de Meerskip, onder de stad, dat is prachtig. Ja, dus ik het centrum eigenlijk van de culturele Haatstad, het haatkantoor zit daar, maar het is wel des te pijnlijker. Het is meer dan dat. Ja. Maar des te pijnlijker is het natuurlijk dat er zaken die is worden met oer
2,5 miljoen, wat is het? Ja, maar dat is dus een politieke discussie. Wat wichtig is om te vertellen. Hè? De provincie had een soort die een culturele haatzet heeft. 24 miljoen, hè? Loon van taal. Echt zo'n 0,8 miljoen voor het blokje sporten. En daar toch staat er een prachtig gebouw naar de toekomst staan. Maar een grutverskaat om dynamiek en evenementen naar de toekomst staan. Dat is mooi. Wat is op zich nog 1,2 extra te lien? Nee, nou, het college had het besluit genomen dat zo'n 0,8 genoeg is. En ik ben het eigenlijk volslagen maar eens. Goed, genoeg, nee, maar die dynamiek nou, die negatieve dynamiek die eruit komt. Dat is zo zonde. Er is een negatieve politieke dynamiek omdat de Rie van Ljouwert daar een soort oerzijn is. Dat lid ik eigenlijk onder de Rie van Ljouwert. Dat past mij echt net om daar een opvatting over te houden. Wat ik wil is, als voorzitter van mijn college, het college in Friesland had 7,8 miljoen. En that's it. Nog, dat vind ik wel. Ja. Maar omdat op een gegeven moment houdt het gewoon op. Hè? Snap ik. En wij moeten echt yield aan orenwichtige initiatieven in uw provincie. Er komt ook wel eens een iets wat een jongetje natuurlijk. En dan moet er ook weer yield. Jo begrepen het. Ja. Jo begrepen het. Nog even 2 dingen. Je ging het hier net op vakantie, hè? Nee. Vanwege dat culturele haatstedt hier? Nee, daar wil ik net voortwerken. Je wil niks missen? Nee. Hey, en Ian hier, commissaris nou, en een man erbij. Je wordt van Simmer 50. Dit zal net het politieke, bestuurlijke eindstation wezen, lijkt het mij. Wat een mijne zandje hier. Ja. Ja, maar jongens, Of hij moet sparen. Ik zit het tretje mannen in Friesland. Wat denk je er wel zo nooit? Wat je zal ik eerlijk zeggen? Ja. Nee, ik word nou 50. Ik wil graag waarom naar Friesland. Het is zo dankbaar dat ik alle dagen van Friesland werk mooi. Ik maak nog een peer hier, hè, in elk geval 6. Altijd voldocht bij de steden. En dan is het de steden misschien ook nog naar de koning daar van nou, het roem wel aardig, maar nog even bluwen. Misschien dat het geval. In elk geval is duidelijk, ik keep je nou een huis. Ik bluw altijd in Friesland ben je. Ik zal net meer verhuizen. Ik keep je ook een huis voor 70, 80 waar wit, maar u leven heer Geert daarover en ik zelfs net. Ik zal net meer verhuizen uit Friesland. Maar het is net reëel om te verwachten dat dit mijn laatste baan is. Maar Brok bloot in Friesland. Ja, absoluut. Ja. Nou, dat is mooi lijst. Een drempelvrij hoes zoek dan nemen. Dan wil je in ieder geval een mooie... Toekomstbestendig, ja. Dank u wel. Laten we even zien hoe de cartoonist Gerco van Beek zucht naar Arno Brok en Friesland. Eigen wie is nog? Gerco van Beek. Je herkende er niks van. Dank u wel van jouw komst naar het politiebureau, Brok. Graag gedaan. En ik wens je een heel goed 2018 met culturele haatzet. En dat je in ieder geval beschikbaar blijft voor het politiebureau. Ja, hij woont in Friesland, dus dat is zeker goed. Dat kennen. Ja, dank u wel. Dit hier het Politbureau. Dit is een extra lange aflevering. Nee, weekend man, die ben we gewoon weer maar een reguliere uitzending. Bedankt voor het zien. Nog een offerdeal.